Perfecto. Welkom bij de Daily Business Boost. Mijn naam is Aramiek en ik neem je in deze show mee in mijn ondernemerswereld. En ik help jou door het delen van de beste tips en tricks om je business dagelijks te laten groeien. Vandaag is jouw tijd, dus let's get louder. Oh ja. Ja, dames en heren, van harte welkom. Let op. Ik hoor hem niet hoor. Hoor je hem niet? Nee. Oh, wacht even. Ja, door jouw microfoon. Door mijn microfoon. Oh, wacht even. Oh, wat erg. Ja, mensen hebben ook de intro natuurlijk niet gehoord. Ik ben lekker hier aan het uit mijn dak te gaan. Nou, nu gaan we het horen hoor. Let op. Als het goed is. Hoor je hem nu beter? Ja. Don't wanna be a bus driver. All my life. Ja, dames en heren, van harte welkom. Dat is Rianne. Joehoe. Ja hoor, de allerbeste wensen natuurlijk zeggen. Helma meteen, ja, de allerbeste wensen. En even kijken, Facebook user zegt goedemorgen, goedemorgen guys. Bij Facebook gaat het waarschijnlijk, we hebben heel veel nieuwe kijkers, nieuwe mensen die meedoen met de challenge. Geweldig, laat me weten wie je bent. En Helma zegt, ja, er is muziek. Ja, mijn geluid stond weer niet goed aan. Dus ik was Rianne een beetje aan het pesten, want we zijn al anderhalf uur bezig met licht en geluid zetten. En het licht, hij is er bijna, dus weet je. Zo, goedemorgen lieve Rianne. Zo, kom maar in, vertel. Het is volgens mij bijna 35 graden in Ibiza. Kom maar gezellig in, lieve schat. Alle beste wensen, gelukkig nieuwjaar. Pak het podium, ga je gang, lieve schat. Ja, nou jij ook een heel gelukkig nieuwjaar. En iedereen die hier nu is... Maak er gewoon een fantastisch jaar van. En wat ik echt, dat heb je gewoon, dat kan, zeg maar. In de zin van... Ja, kan het echt? Moeten we? Mogen ja, onbegrensde mogelijkheden, weet je. Ik bedoel, kijk, en dan ga niet met goede voornemens beginnen, wil ik je aanraden. Maar ga gewoon vandaag al doen wat je vandaag kan doen. Ga niet denken, ik wil 10 kilo afvallen. Want als je er alleen al aan denkt, denk je al aan lijden, aan knokken, aan... Honger. Maar ga gewoon beginnen met vandaag die 5 kilometer te gaan wandelen en gezond te gaan eten. Dat is het enige wat je hoeft te doen. En dat geldt voor... Wat je ook wil bereiken dit jaar, ga vandaag dat eerste stapje zetten naar wat jij wil bereiken. En vergeet even dat hele grote doel, want dat gaat beklemmen. En maak het gewoon leuk, weet je wel. Zorg dat iedere dag gevuld is met fun. En ga vanuit fun gewoon je doelen behalen, je dromen waarmaken. Yeah! En wie weet kan je later zeggen... Ik vind dat leuk. Dat is zo ontzettend verschrikkelijk, man. Maar ja, nee, ik snap het. Ik weet, lieverd, ik ben gewoon jaloers. Ik ben gewoon jaloers op Rianne, dat weet je. Die zit nu inmiddels op Ibiza. Volgens mij is het hartstikke zonnig weer, toch, buiten? Het is lekker. Ja, het is heel. Daarom heb ik ook gek licht, want ik heb hier ook de gordijnen even dichtgetrokken. Ja, tegen de zon. Ja, het is vandaag een hele mooie dag. En een graad of 18, 20, denk ik. Maar gisteren ging ik wandelen en toen zei ze dat 15 graden. Was, maar toen liep ik in mijn hemdje en mijn korte broek drie uur lang lekker hier door de bergen. Dus het is goed weer. Heerlijk, ja. Maak ons gek. Ja, uit fun and ease. En Lina zegt ja, hallo luidjes. Ja, hallo. Dylan, goedemorgen. Ohio, yo. En Tina zegt, ja, eindelijk. Goedemorgen, Armie. Ik ben benieuwd. Gelukkig nieuwjaar, beste mensen. Het gaat ons beste jaar ooit worden. Yeah. Welkom, Tina. Goed dat je er bent. We hebben ook inmiddels volgers via YouTube. En kijk wat Lina zegt. Ja hoor, sorry. Ik ga hem gewoon erin knallen. You're going to Ibiza in mei, zegt Linne. Dus weet je, zo zie je maar. Oh, heerlijk, heerlijk. En ja, guys, voordat ik vergeet, we zitten vandaag op 61.198 downloads. Dus dankjewel iedereen. Ik vergat het te zeggen, want ik was wel te veel grapjes met Rianne aan het maken natuurlijk. Dat begrijpen jullie. We hebben elkaar al heel lang niet gezien. Dus ik moest haar wel even een beetje kittelen. Een beetje dit en dat. Dus guys, dankjewel. 61.198. En ja, en ik vergat ook meteen mijn allereerste vraag. In plaats van over het weer te hebben over vogeltjes. Want ja, ik hoop maar dat ze zich heeft voorbereid op deze vraag. Oh. Yes!
van de dag. Jij spreekt me altijd enorm aan op mijn improvisatievermogen, maar hey, natuurlijk, laat ik nou een hele grote improvisatieklier hebben. Nee, wat misschien even leuk is om te delen, en dan ga ik dan meteen de quote van de week op loslaten. Oh. En ik heb ook een heel tof thema volgens mij voor vandaag. Yes, dus daar kom ik ook op. Kijk, ik zie hier namelijk al Helene voorbij komen. Ik zag Maaike voorbij komen. Dat zijn een van de mensen die in de tribe zitten. Dus dat is in mijn online community. Dat is een besloten community. Is iedereen welkom overigens. En ik had ineens aan het eind van het jaar, volgens mij tweede week van december of zo, ineens het idee opgevat om de magic te gaan doen. En ik denk dat heel veel mensen misschien niet kennen, maar het is van Rhonda Byrne. En Rhonda Byrne is de schrijfster van The Secret. Nou moet ik heel eerlijk bekennen dat als je The Secret gaat bekijken op Netflix, dat je meteen weer afhaakt. Tenminste, dat is zeker in mijn geval zo. Maar The Magic is echt magisch, lieve mensen. Want ik moet heel eerlijk zeggen, door The Magic, en Aramiek, dat weet jij niet, maar door The Magic zijn wij eigenlijk bij elkaar gekomen. En is ook Helene toegevoegd aan ons team. Oh echt? Want The Magic, ja. En ja, dat is die. Dat is, dus daar heb ik geen aandelen in. Je kunt het ook niet via mij kopen. Weet je, mensen die dat denken? Nee. Het is eigenlijk het verlengde van The Secret. En wat The Magic doet, het is een boekje. En het is een 28-daagse. En iedere dag krijg je een hoofdstukje en een opdracht om je met je dankbaarheid aan de slag te gaan. Met iedere dag een thema ten aanzien van dankbaarheid. Dankbaarheid ten aanzien van je gezondheid, ten aanzien van geld, ten aanzien van relaties. Nou, noem het maar op. En ik heb dat zo, zeg maar, de lucht ingegooid. Met het idee, hoe leuk is dat om samen te doen? Want ik zat me ineens te realiseren aan het eind van het jaar. Ik ben niet zo heel erg van terugkijken. Maar ik deed dat toch. En toen dacht ik, jeetje, er is wel een moment geweest in dit jaar dat best beslissend is geweest. En dat is het moment geweest dat ik ervoor koos om groot te durven denken met mijn bedrijf en ook voor mezelf. Nou, echt serieus te nemen. En dat betekent dus ook dat daar bijvoorbeeld uitgaven bij horen. Waar ik altijd een beetje, ja, een beetje van weggebleven ben. In die zin, ik deed zeker uitgaven met mijn bedrijf. Maar als je echt next level wil, zul je ook echt next level uitgaven moeten gaan doen. En een van die dingen is dat ik een hele goede business coach aan de arm heb genomen, Aramiek. En dat Helene echt mijn technische sheriff is, die aan de achterkant alles voor me regelt. De funnels, de maillijsten, nou, noem het allemaal maar op mijn website. En dat is gekomen hierdoor. Want afgelopen zomer heb ik hem gedaan in mijn eentje. En dat heeft ertoe gebracht. En dat is ook weer zo'n manifestatie dat je pas achteraf realiseert wat het voor je gedaan heeft. Mooi. En dit heeft zo'n push gegeven aan vertrouwen in mezelf. In vertrouwen in gewoon wat er op je afkomt. Dat ik daarna heb besloten om degene met wie ik werkte, die wel absoluut mijn hart heeft gestolen. Maar wat een beetje zo'n samenwerking was van, ja, jij doet dit voor mij, dan doe ik dat voor jou. Dat dus eigenlijk niet echt next level durft te gaan. Dat ik daar afscheid van heb genomen en een team heb samengesteld. En dat is de beste beslissing tot nu toe ooit geweest. Want het is zo'n uitspraak van jezelf serieus nemen en je bedrijf serieus nemen. Dat ik dacht, ik ga daar weer mee beginnen. Maar toen dacht ik, hoe leuk is het om het samen te doen? Dus ik heb dat in de tribe gegooid. Ik heb dat op mijn Instagram gegooid. En nu doen we gewoon met een stuk of 10, 15 mensen in de tribe doen wij deze. Iedere dag lezen wij hetzelfde hoofdstuk. We lopen synchroon, want dat is super belangrijk om synchroon te lopen. Iedere dag lezen wij vanaf dezelfde. We zijn 1 januari begonnen, dus we zijn vandaag bij dag 4. En schrijven wij in de tribe even heel kort op wat je belangrijkste inzicht is ten aanzien van dat dankbaarheidshoofdstuk van die dag en de opdracht die je gekregen hebt. En Het is zo krachtig, het is zo te gek. Dus als je mij naar een quote vraagt, sorry, lange inleiding, is those who don't believe in magic will never find it. Ah, dit is mooi. Those who never
Believe in Magic, we'll never find it. Oh, gaaf, dat ga ik kopen, zegt Tina. Bedankt, Rianne. Armin, ik had het gisteren nog over de Law of Attraction. Absoluut, daar is de nummer 1 expert wat dat betreft. Absoluut, Tina. En Helene zegt, ja, het is een supermooie aanvulling voor de Jouw Beste Jaar Ooit Challenge. Want ook dat gaat over dankbaar zijn over wat je al gedaan hebt en wat je nog meer of beter zou willen doen in het komende jaar. Dus weet je, guys, dankbaarheid blijft de beste trilling. Het is de hoogste trilling in welk multiversum, metaversum, hoe je het ook mag noemen. Dankbaarheid is begin van alles. En goedemorgen, Jolanda. Goed dat je er bent. Er zijn heel veel mensen online. Laat me weten als je naam niet staat. Want ik zie heel veel mensen goedemorgen zeggen. Zet je naam erbij, zodat ik weet wie het is. En Rianne, wil je ons iets meer meenemen van wat is het inhoudelijk? Ik doe het niet inhoudelijk, omdat ik zelf niet meedoe. Dan denk ik van, oké, wat maakt dat dit nou jou iets anders is dan al die andere programma's, boeken of dingen die je hebt gedaan. Wat maakt dat dit juist, het is magic, of course, it's magic, we all believe in it, maar wat maakt het, want jij bent praktisch, je bent heel erg to the point, je bent resultaatgericht, dus eigenlijk ben jij helemaal niet zo woezie-poezie-poezie als al die andere love attraction mensen, al die allemaal van die, nou, je weet wat ik bedoel, wat maakt dat dit voor jou op die manier werkt, naast het feit dat je nu met een tribe doet, want je hebt het in je eentje gedaan, we hebben het vaker in onze uitzending over gehad afgelopen jaar. En ik herinner me nog inderdaad je wens om het samen te doen. Dat weet ik nog. Dat heb je nu gemanifesteerd. Maar wat maakt dit programma dan anders dan anders? Want we hebben de Secret gehad. We hebben de Obvious gehad. We hebben de opvolgers van Secret gehad. Er is zelfs een Secret movie. Heb je die gezien? Met Kate Holmes. Katie Holmes volgens mij. Oh, dat zou kunnen. Volgens mij alle dingen. Maar daar ben jij niet. Daar blijf je bij jou niet hangen. Dus als jij ergens aan hangt, zeg maar. Want daarom vraag ik het ook speciaal voor de kijkers en luisteraars. Want ik weet dat je heel selectief bent. Je bent heel erg, hoe noem je dat? Je bent geen pleaser. Als iets bij jou plakt, dan weet ik, dan moet het een enorme goede resonantie hebben gehad. Dus wat maakt dat dit boek of dit programma, of hoe je het ook mag noemen, het 28 dagen ritueel wat je aan het doen bent, zo bij jou impact heeft gemaakt of dat je dat echt zo hebt geïntegreerd bij jezelf? Wat maakt hem zo bijzonder? Nou, wat wel grappig is, ik wil eerst even iedereen goedemorgen, want ik vind het zo tof hoeveel mensen reageren, Armin. Ja, er zijn echt heel veel, jeetje, hoor. Jeetje, wat zijn jullie knap. Lekker actief, ja, man. Joh. Wat een waanzinnig. Het jaar is begonnen. Alleen zeggen, het is simpeler, gewoon een stap-voor-stap oefening die niet veel tijd kost. Kijk, Tina zegt, kunnen mensen nog zich aansluiten? Want we hebben heel veel nieuwe mensen in de Jouw Beste Jaar Ooit Challenge. Is het mogelijk om ze aan te sluiten? Of zeg je, we zijn al begonnen, kom maar in februari. Of hoe ziet dat? Kijk, we zijn nu, want we lopen echt allemaal synchroon. Dus het is zonde om nu, maar ga vooral naar mijn Instagram account. Dat is dreamchaserslab_com. Misschien, Helene, wil jij me even onderzetten? Want ik kan dat niet, ja, zeg maar. Ja, klopt. Dus Tina, super welkom op mijn Instagram. Ik denk dat zeker misschien een goed idee is, maar dat ga ik dan ook zeker overleggen met Aramiek, om eens te kijken of wij de magic misschien op een andere manier ook kunnen integreren in een aantal lanceringen die er dit jaar ook nog gaan volgen. Dus, maar kom vooral ook in de tribe. En als je gewoon naar mijn website gaat, www.dreamchaserslab.com, zie je rechtsboven login voor de tribe. Nou, dan kom je sowieso in die tribe en dan zit je ook, dan kun je meekijken, maar er wordt niet alleen dingen over de magic gedeeld, maar gewoon ook over hoe je er zakelijk voor staat, welke hulp je kunt gebruiken, welke successen, maar ook welke failures. Mooi. En ik geloof niet in failures hoor, maar waar loop je tegenaan? Nou, noem maar op. Maar jij vroeg aan mij, waarom blijft het bij je plakken? Heel eerlijk, The Secret, de film The Secret, alles inderdaad blijft niet bij mij plakken. Omdat wat de eerste keer toen ik met The Secret in aanraking kwam, dacht ik, jeetje, dat is wel heel makkelijk. Je gaat bij wijze van spreken op de bank zitten, je denkt aan een rode Ferrari en vervolgens gaat de voordeur bel en dan komt iemand je een rode Ferrari brengen. Dat is even heel gechargeerd, maar dat blijft dus bij mij echt niet plakken. The Secret boek ook. Wacht, Rianne, wacht even. Ik heb een nieuwe voornemen, intentie. Nee, niet nieuw voornemen. Maar wil je even mooi lachen? Want ik maak altijd de stomste foto's van jou om te delen op Instagram. Dus ik denk, weet je, nu ben jij de schuldig. Als het niet leuk is, die foto, dan is het jouw schuld. ga je gang. Maar wat dus het verschil is met dit boek. En ik ga even heel concreet. Vanmorgen stond ik op. En ik neem me altijd voor om bij het ontbijt geen schermtijd. Maar ik ga je ook meteen heel eerlijk bekennen dat 9 van de 10 keer gewoon niet lukt. Dus ik had al heel lekker gezond ontbijtje gemaakt en ik ging zitten en ik wilde al bijna mijn laptop openklappen en met mijn telefoon aan de gang. En toen dacht ik, toen overkwam er echt met zo'n golf van gelukzaligheid, omdat ik dacht, oh nee, ik mag het ontbijt gewoon spenderen in een
en me onderdompelen in een warm bad van relaxed, rust, liefde en dankbaarheid. Maar dacht ik, nee joh, want dat doe ik bij het ontbijt. Ik begin altijd met mediteren en dan ga ik ontbijten met dus deze hele maand. Tijdens het ontbijt lees ik dan dat hoofdstukje van The Magic. En dat is dus al één. Het is zo super. Je hebt instant resultaat. Vanaf het moment dat je de eerste bladzij openslaat, heb je resultaat. Want dat resultaat is namelijk het besef wat je allemaal al hebt om dankbaar voor te zijn. En als je mij dan vraagt van vanmorgen bijvoorbeeld, vandaag gaat het over gezondheid. De magische gezondheid. En een van de dingen die mij dus, als je het dan hebt over concretisering, die mij meteen bij mij echt als bijna pijnlijk, maar ook heel liefdevol binnenkwam. Zij benoemt bijvoorbeeld dan al je, waar je dan dankbaar voor kan zijn. Bijvoorbeeld je benen, voeten, en dat legt ze dan ook uit. En bij ieder stukje zegt ze dan, zeg dankje voor mijn benen en voeten. Nou, bla bla bla. En op een gegeven moment was het deze. En lees ik even heel kort voor, een heel kort stukje. Als je geen tastzin had, zou je nooit het verschil weten tussen heet en koud, zacht en scherp of glad en ruw. Je zou geen voorwerpen kunnen voelen of lichamelijke liefde kunnen uitdrukken of ontvangen. Dankzij je tastzin kun je je dierbaren aanraken door geruststellend je armen om hen heen te slaan. Het is een van de kostbaarste dingen in het leven om de aanraking van iemand anders hand te voelen. Zeg dankje voor mijn kostbare tastzin. En dat, it hit me like a hammer. Omdat ik dacht, dit is dus precies waar wij de afgelopen 2 jaar elkaar tekort in hebben gedaan. Kijk, en ik weet hoe jij in elkaar zit. En wij zitten, denk ik, heel veel mensen hier zitten in elkaar als in, ik knuffel mensen. Maar je hebt rekening te houden met de angsten en wensen van anderen in deze gekke tijd. En juist die tastzin is dus zo belangrijk en is de afgelopen 2 jaar eigenlijk zo ondergesneeuwd geraakt. Omdat wij door het keurslijf van angst, zeg maar, een 1,5 meter cultuur hebben, is er ontstaan. Ja, dus it hit me like a hammer. Dat ik dacht, ja, we gaan, een van de primaire dingen in onze algemene gezondheid, mentaal en fysiek, is ook je tastzin. En er ontstond zo'n dankbaarheid voor het feit dat ik gewoon in deze hele gekke periode, of het nou mijn moeder is, mijn kinderen, mijn vrienden of wie dan ook, ik heb ze allemaal mogen blijven omhelzen en knuffelen. Oh, en ja, dat was bijna emotioneel, maar dat vond ik gewoon heel mooi. Dus als je mij vraagt, waarom blijft dit plakken? Omdat het zo praktisch en resultaatgericht is. Ja, mooi, mooi. Maaike zegt, ja, ik zeg nu veel vaker dankjewel voor de dag. Onbewust en toch heel bewust. En Maaike zegt, ja, veel knuffelen, maar nu vraag ik me wel af of mensen willen, durven. Oh, oké, guys. Ik zou hier maar niet inhaken, maar ik haken wel toch in. Guys, als iemand niet wil knuffelen, merk je vanzelf wel. Bij mij op kantoor, dat weet iedereen bij deze. Mocht je ooit op kantoor komen, mocht je op mijn live zien, eerst wat ik doe, is ik ga je knuffelen. Dus mocht je niet met mij willen knuffelen, zorg ervoor dat je mij niet in live gaat uitkomen. Dus ik geef mensen niet eens die keuze. Even kijken. Helene zegt iets volgens mij heel erg leuks. Ik ga hem als bubbel maken, zodat we het beter kunnen lezen. Helene zegt, ja, jij plaatst elke week in de LinkedIn-uitblinkersploeg een Facebookgroep een foto met de vraag, waar ben je dankbaar voor vandaag? Dat is al zo waardevol om dag 1 in de week bewust te zijn waar je dankbaar voor bent en het opschrijft in de groep. Dat is het, maar dan elke dag. Hey, kijk, een Stefanie, super Stefanie. Stefanie zegt, wauw, dankjewel. Kijk, hier begint het al. En goedemorgen aan u, goed dat je er ook bent. En volgens mij is Chantal er ook. Dus dankjewel, lieve Chantal, dat je er ook bij bent. En Tina zegt, ja, gevonden. Ik volg je al op Insta. Welkom. Yeah, welkom, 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 welkom. Heel goed. Top, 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 top. Mooi zeg, wat gaaf. En als je kijkt, hè, wat dankbaarheid doet, misschien is dat wel... Maar je had iets voorbereid. Ik ga niet hier verder over lullen, want je hebt je vast... Wat voor thema heb je voor vandaag? Maar mag ik iets anders vragen? Laat ik iets anders beginnen. Want er zijn heel veel nieuwe mensen. Ze doen massaal met jouw beste ooit challenge. We zijn gisteren gewoon gekick-off. Dat was echt fantastisch. Mensen zijn opdrachten aan het doen. Mensen zijn allemaal dingen aan het doen. Wil jij jezelf voorstellen? Misschien is dat handig op 4 januari. Voor al die nieuwe kijkers, al die nieuwe volgers, al die nieuwe luisteraars. Wie ben je? Wat doe je? Wat is je missie? En wat kunnen we aankomende, 365 dagen van jou verwachten? Misschien is dat even een lekkere inkomer. Just in case dat mensen onder de derde steen, in weet ik wel, onder welke brug hebben geleefd, dat je het zou niet kennen. Oké, vertel ons, lieve Rianne, wie ben je? En dan kunnen we daarvan het thema inknallen. Want dan hebben we het soort van het jaar goed gestart. Ga je gang. Nou, wat misschien leuk is, want ik geloof heel erg in verbinding. Ik ga jullie vertellen in het kort wat ik doe, wie ik ben. En ik wil iedereen uitdagen die hier nu is,
om ook in maximaal 3 woorden te zeggen wie jij bent of wat je doet. Kijk, en dan begin ik met kick-off dat ik ben een commerciële hippie. En ik zeg ook wel eens professioneel dromenjager, maar oké, commerciële hippie. Ik maak er mijn professie van om mijn dromen waar te maken. Dat heb ik onder andere gedaan door een boek te schrijven. Was ik helemaal niet van plan, maar door wet van aantrekking en manifestaties en vooral ook Karaula, die kwam. Want het woord corona kan ik niet meer uitspreken. Ik had mezelf opgesloten hier op Ibiza, total lockdown, en ben gaan schrijven. Dat is alweer 2 jaar geleden. Daarvoor heb ik ook al, ik heb ook Ibiza Dances, een ander bedrijf waarmee ik hier op Ibiza business heb. Ik heb mijn droomleven gecreëerd. Ik woon zowel in Nederland als op Ibiza. Ik heb business in Nederland en op Ibiza, maar ik kan overal werken zolang ik maar wifi heb. In 2020 dus, zeg ik dat goed? Begin van corona. Ik ben heel slecht in jaartallen, in data. Ik leef echt een beetje in het moment. Maar ben ik begonnen met mijn boek Dream Chaser gaan schrijven. Handboek voor dromenjagers. Waanzinnig mooi boek geworden. Koffietableboek, bomvol persoonlijke verhalen. En mijn dromenjagers stappenplan. Vervolgens online academy gestart. Waarin nu 3 trainingen en een masterclass zitten. Podcast, Dream Chasers Lab podcast. Waarin ik nu al 70 episodes heb verzameld met uren en uren aan inspiratie, humor, nuchterheid, spiritualiteit, ondernemen en wet van aantrekking. En alles wat ik in de loop der jaren zeg maar aan inzicht heb gekregen, of wat er gewoon als een brain fart in me opkomt en wat ik met jou wil delen. En er staat nu gewoon een heel tof bedrijf. En ik mag wel zeggen, ook met een heel tof team, met Aramiek en Helene, die als een soort flexibele schil, waarmee wij gewoon van 2022 een mega jaar gaan maken voor Dream Chasers Lab. En daar ben ik gewoon heel trots op. Yeah! Ja, sorry. En Dylan gooit hem gewoon in, dus weet je. We're going to Ibiza. Let's go to the island. Ja, goed zo Dylan. Goed dat je erbij bent. Hij was aan het werk. Even kijken, wat zegt Helma? Die zegt, ik probeer iedere avond 3 dingen te benoemen waar ik dankbaar voor ben. Great. En hier een compliment aan Chantal. Want Anouk zegt, mijn schoonzus was heel blij en dankbaar voor de mooie kaarten. Heel goed. Even kijken, wat zegt Stephanie? Stephanie, life changer met multidimensionaliteit om mensen te leren omgaan met rouwen. Dat zijn meer dan 3 woorden, maar bij deze gaan we dat gewoon goedkeuren. Jolande zegt, aloe vera, business ondernemer. En Helene zegt, ja, let's do it. Dus de uitnodiging is, jullie hebben net gehoord wie Rianne is. Laat hieronder weten, met 3 woorden zei je toch? Met 3 woorden. Ja, 3 of 4. En voor Helene kan ik hem al invullen, want die is natuurlijk IT-sheriff. Dat is mijn gewoon, ja. Ze heeft een nieuwe professie, IT-sheriff. Ja, maar voor mij is ze dat ook gewoon. Hier, Tina zegt, ik ben filantrepreneur, manpreneur, een speaker, aangenaam kennis te maken. Rianne, wil jij mijn cheerleader zijn? Ja, sure. Yeah, kijk. En expat partner, wellbeing coach. Hey, dit is natuurlijk Nathalie Noordman, guys. Absoluut. Je moet ergens, Nathalie, in je instelling op de video of ergens drukken om duidelijk te zijn. Maar ik zie wat je aan het doen bent. Hey, dames en heren, we hebben een beller. We hebben een beller. Ik zie, hoor jullie dat? Ik zweer het je. Ik word gewoon gebeld. Jongens, 's ochtends om. Ik heb een date met Rianne. Iedereen weet dat toch? Nou, het zijn geen goede kijkers. Helene zegt 3 woorden. Online business manager. Dat is ook leuk. IT-sheriff. Ja, ik vind het heel cool. En Maaike zegt, ja, 3 woorden die mij omschrijven. Autisme coach. Hallo, autisme coach is al 2 woorden. Trainer, zwemonderwijzer, moeder van autisme zoon. Kijk. Ah, dit zijn mooie dingen, jongens. Dit zijn hele leuke dingen. Dus de rest van jullie, kom maar op, jongens. Ik weet dat we met heel veel mensen aan het kijken zijn. En ik ga zeggen, Raymond, omschrijf jezelf in 3 woorden. Hij komt net binnen. Positieve.
Positieve sportieve man, zegt hij. Positieve sportieve man, yeah! Arme Ray, die schrikt zich wat. Nou, rots in de branding. Dat doen we in de even... Yes. Rots in de branding, hoor ik, Ray. Je krijgt een compliment van Rianne. Rots in de branding, absoluut, absoluut. Nou, dit is echt... Maar het is soms gewoon fijn om... ga eens goed nadenken. Dit is even off the record, maar... ook voor het nieuwe jaar. En dat wil ik vooral vrouwen echt op het hart drukken. Ga echt eens zorgen dat als je ergens bent, dat je, en dat bedoel ik niet dat je je moet pitchen, maar als iemand vraagt wat doe je, dat je iets doet waardoor mensen getriggerd raken. Als ik zeg ik ben een commerciële hippie, gaat altijd iedereen met mij in gesprek. Altijd. Want hoe kan dat? Commercieel zijn en hippie. En ik geloof namelijk heel erg in spiritueel ondernemen en daar gewoon een shitload aan geld aan verdienen. En daar hebben we het al eerder over gehad, over het manifesteren van geld. Want hoe meer geld je manifesteert, hoe meer je als ondernemer kunt groeien, impact kunt maken, anderen kunt helpen, maar dus ook aan charity kunt doen. Dus daar zit dus wel degelijk commerciële hippie. Maar ga voor jezelf eens nadenken dat je een... Kijk, als je zegt, ja, en heel saai, weet ik veel. Ja. Ik ben yoga coach. Ik ben grafisch ondernemer. Ja, dan denken ze, oké, okay, ja, dat ik is ben dus coach. Nog het ergste wat je nooit meer moet gaan zeggen. Ik ben coach. Ik ben heel energiek. Ik ben non-nonsense coach. Ik hoor de meest normale mensen tegenwoordig is non-nonsense is zo'n woord geworden, seriously. Ik hoor echt de meest gewone, en het is echt totally in orde. Oh, Aramiki gaat dood, die gaat naar hel. Ik hoor echt de meeste saaie, boring coaches die echt gewoon totaal niet uit de comfortzone is. Die benoemen zichzelf ineens nonsense coach. Echt, ik ging van mijn klomp af, die mag eventjes. En vergeet wat ik heb gezegd. Yes, dit is een hele goeie. Want wat maakt dat ze dat doen? Wat maakt dat de commerciële hippie blijft hangen dan, Rianne? Wat maakt dat het nou, belangrijk omdat is? Omdat mensen denken, hoe kan het een met het ander bestaan? Maar dus als je bijvoorbeeld zegt yoga... Ja, weet je, als je bijvoorbeeld yoga coach bent, ik zeg maar wat, of yoga docent, zou je ook kunnen zeggen, ik leg mensen in de meest rare vormen. Dan gaat iedereen zeggen, wat bedoel je? Snap je? Probeer even out of... Weet je, probeer het iets... spannender te maken. Stop being boring. Dat is nou, de boodschap, kijk, denk ik. Het heeft allemaal te maken met personal branding. En en uit je eigen schaduw durf te stappen in die zin van, ja, daar vinden mensen daar wat van. Yo, fuck it. Weet je wel, dit wordt jouw jaar. Zorg dat je blijft hangen. Personal branding is zo ongelooflijk belangrijk. Het begint allemaal bij jezelf. En als je hier al, op het moment dat, bij wijze van spreken, dat jij op een verjaardagsfeestje bent, of je komt iemand tegen, en je maakt je dan al klein te zeggen, ja, maar ik ben gewoon coach. Snap je, wanneer komt dan wel dat moment dat mensen bij je aan willen haken of een magneet? Want wat namelijk het allerbelangrijkste is, dat een ander ook weer over jou gaat vertellen. Zeker. Of jouw verhaal vertelt. Dus maak het en stop er wat humor in. Wat onverwachts in. Want snap je, dan denk je ook van, ja, weet je, ik ben helemaal niet voor yoga. Maar nu ik het haar hoor zeggen, denk ik, nou ja, leg mij dan maar in een rare vorm. Maak mij maar een zeester. What the fuck. Oh, wat heerlijk. En als je kijkt, hè, ik bedoel, een van de dingen, ik ben ondertussen Instagram post aan het maken. Een van de dingen die ik altijd tegenkom bij netwerkborrels, zoals mensen zich gaan voorstellen. Ze gaan altijd vanuit dat hetgene wat ze moeten zeggen of wat ze willen zeggen, heel sociaal geaccepteerd moet zijn, zodat de ander een bepaalde associatie bij kan hebben. Maar wat de meeste mensen vergeten, als jij gewoon zegt, ik ben life coach, of ik ben een boring coach, ik ben een yoga ding, of ik ben grafisch ontwerper. Jij denkt dat je heel duidelijk bent, maar voor hetzelfde hebben de anderen een hele rare associatie met yogacoach. Misschien zijn ze ooit naar yoga geweest, hebben ze absoluut niet leuk gehad. Want ik herinner me bijvoorbeeld, ik ben ooit echt zo'n grote fout. Ik hoop dat Linne, als je online bent, laat me weten, want ze is bevriend met hem. Ik ben ooit naar een hele gevorderde versie, je moet mij zien, 20 jaar geleden, bij Allsports in Amstelveen, ben ik naar een training gaan, naar een sessie gaan bij die sportschool. Het heette Power Yoga. En ik was echt, ik was minstens 30 kilo lichter, maar ik was gewoon heel erg ambitieus. Ik dacht, ja, dat kan ik wel, allemaal dat soort dingen. Komt-ie. Power Yoga is dus een hele gevorderde les geweest bij Carlos Lenz. Carlos Lenz kwam in die tijd op. Dat is echt een hele grote, bekende trainer. Maar jongen, die Power Yoga,
2 uur power yoga. Ik was kapot. Ik weet zeker dat ik 10 jaar, nog tot 10 jaar later, iedereen met het woord yoga of power yoga heb gehaat. Dat je van, jij bent van die power yoga. No way, ik ga niet met je om. Dus ook, dat is wellicht iets om na te denken. Again, we maken daar overal met een behoorlijk stukje zoutoplossing eroverheen. Maar dat is echt A, uit je comfortzone, en B, zorg dat je gewoon je weet je, dat is een van de kaarten. Ik hoop dat straks trekken met Chantal komt. Als je altijd normaal probeert te doen, dan vergeet je dat je eigenlijk extraordinary bent. We zijn allemaal extraordinary, dames en heren. We hebben allemaal hier, iemand zegt hier, darmgenezingsschool. Fantastisch. Volgens mij is dat Carla Bakker. Volgens mij ben jij dat buikpijngenezingsschool. Weet je, allemaal dat soort dingen. Of word vrienden met je darm.nl. Ik bedoel, Anouk zegt, ja, poepcoach. Ja, ik ben poepcoach. Ik word er heel drinkig. Ja hoor, we hebben hem. Oh, die is echt heel erg. Die is. Oh, poepcoach. Oh, poepcoach. Oh, poepcoach. Oh, poepcoach. Ja, maar dat is toch te gek. Ik word daar heel blij. En ik ben meteen getriggerd, omdat ik denk van ja, weet je, iedereen is wel altijd wel. Want weet je darmen zijn je brein. Je darmen zijn gewoon je sorry. Brein. Ik ben mij bij de poep beleefd. Ik doe alles wat je nu zegt. Ik ben poepcoach. Nou, dan met zo'n strak gezicht. Gewoon aankijken. Ik ben poepcoach. Gewoon zo. Ja, maar dan gaat niemand gaat dan zeggen, oh, kijk, top, wil je nog koffie? Weet je, het is iedereen gaat dan zeggen, vertel eens. Hè, wat dan? Weet je wel? School of poep. Ja, hier, Carla, hier. Je krijgt gratis advies van ons. Ik ga brainstormen over een nieuwe naam, zegt ze. Coach is dus echt saai. Ja, guys, coach is echt heel saai. Ik ga brainstormen over een naam, vind ik zelf ook. Linne zegt, ja, ik ben hier, hoor. Ja, hoor. Carlos, die gaat lossen nu ook met mijn vegan cookbook. Yeah, kan ik hem lekker pushen? Ja, push him out of the thing. En Helma zegt, helping mom on a mission. Ah, dit hoor ik echt veel te veel. Dit is echt boring, Helma. Er zijn tegenwoordig zoveel mensen die moeders helpen on a mission. Ik zou je daar iets anders van vertellen. Even kijken, wat zegt Tina? Die zegt, klopt, Armie Rianne, vandaar mijn woord philanthropeur, zodat ik erover begin. Wil iedereen opeens met me spreken? Stelt miljoenen vragen. Absoluut. En Anouk zegt, ja, je darmen zijn zelfs je eerste brein als je in de baarmoeder groeit. Wacht even, ik ga hem even nog iets lezen. Omdat je brein wordt pas later, zeg maar. Je darmen worden volgens mij eerder aangemaakt dan je brein. En jouw darmen zijn 1-op-1 gewoon een spiegel. Dus als je stress hebt, krijg je bijvoorbeeld dat je op slot gaat zitten of juist niet. Of weet ik veel, al dat soort dingen meer. Ah, oh zo, wacht even. Dus je darmen zijn zelfs je eerste brein als je begint te groeien in de baarmoeder. Dit kan een piet zijn, jongens. Als je dit gewoon zou zeggen, ik werd meteen uit mijn grappige pose gehaald. Ik moest echt nadenken, nou, dit kan het bijvoorbeeld zijn. Ik bedoel, ik weet nog steeds, mag ik een heel heftig verhaal vertellen, maar dan grappig? Echt, seriously. Ik word nog steeds af en toe gevonden door mensen die ooit bij BNI zijn geweest. BNI is... Jezus, ik moet me nadenken. Wat is BNI? Netwerk. Business Networking International. Dat is ochtendnetwerkers. Ik ben een aantal jaren geleden, we hebben het echt over 10 jaar geleden. Nee, bijna 12 jaar geleden toen ik Herbalife deed, ben ik heel veel bij BNI geweest. En ik had bedacht, en again, zoiets als coach was boring. Dus ik ben nog steeds, volgens mij nog steeds geregistreerd als de eerste ontbijtcoach. Ik word nog steeds aangesproken. Ik zweer het je. Ik word nog steeds aangesproken. Want ik ging daar naartoe. Mensen hadden verwacht. Oh, dat is zo'n multilevel marketing. Die komt alleen maar pitchen. Die komt alleen maar flyers uitdelen. Het enige wat ik hiermee daar naartoe ga. Hey, ontbijtcoach bij een ontbijtsessie. Ik bedoel, hoe cool kan je het hebben? Heb ik bedacht toen ik er naartoe ging. Echt onderweg. Ik zeg, ik ben gewoon ontbijtcoach. Ze gingen me allemaal vragen stellen over het eten. Wat voor ontbijt eten we dan? Wat voor advies zij geven? Het ging helemaal niet over mijn product. Maar het feit dat ik zei, ik ben ontbijtcoach op een ontbijtsessie. Dat maakt, ik heb volgens mij hashtag ontbijt, hoe heet dat, de apenstaartje ontbijtcoach. Bij Twitter is het nog steeds van mij. Een aantal pagina's zijn van mij, ontbijtcoach.nl. En de grap is, half jaar later, ik zweer je, kwam Liga. Er kwam zo'n hele grote merk met ontbijtcoach, zeg maar. Die ging over het hele land, ging die allemaal mensen op de winkelcentra neerzetten om als ontbijtcoach te fungeren. Iedereen dacht dat ik het aan het doen was. Nou, echt hilarisch was dat. En Anouk zegt, ja, precies, Rianne. En volgens mij zegt Carla, je hele gezondheid. Alright, guys. Oh, sorry. Ik wil terug naar de brug, naar jou. Zo. Oké. Tot zover thema poep. Oké.
Heerlijk. Ik vind lekker het heel fijn, hoor. Ik zeg echt. En mijn kinderen vinden het ook altijd heel irritant. Want dan zeg ik, vertel ik een verhaal. Dan zeg ik, ja, die liep die man met mijn poep op zijn hoofd. En dan weet je zo. Ja, ik ben in die fase blijven hangen. Ik heb daar wat mee. Moet ik altijd aan mijn vriendinnen vragen. Heb jij nou al goed gepoept vanmorgen? Ik vind het zo fijn. Het Hé, nog gepoep, lullo. Hoe was je poep? Nee, maar hoe rot voel je als je al 2 dagen niet hebt kunnen poepen? Dan heb je zo'n opgeblazen gevoel. En vooral als je dan in je bikini moet, dan gaan mensen je feliciteren omdat je 4 maanden zwanger bent, maar noem op. Dus het is gewoon heel fijn in heel je leven dat dingen... Nou, dat is het denk ik. Als dingen gewoon stromen. Nou, en dat moet stromen, dus ja. Dus dan hebben we het niet over normale poep, hebben we het over de lichte poep, vloeibare poep. Zie je het allemaal voor je, jongens? Dit is een hele leuke uitzending. Wacht even, ik hoor iemand in mijn oor roepen. Ja? Plakpoep hoor ik zelfs. Plakpoep. Oh, hoe erg is als je last hebt van plakpoep? Het is echt de worst. Nou, ik zal je wat vertellen. Hoe erg is dat als je... Jullie is het nooit gebeurd natuurlijk. Mij nog nooit. Ik spreek niet uit ervaring. Nou, dit wordt heel ranzig. Forget it. Ik wilde zeggen, hoe erg is dat als je denkt dat je bijna gaat poepen, maar dat je nog steeds net niet de wc redt, zeg maar. Oh ja, dat is heel kut. Dat is als je heel erg... dan ben je niet helemaal lekker. Dan denk je echt van... Oh, Ray ligt niet helemaal in de deuk. En dat er dan zweet op je rug. En nou, dat. Ja. Oké. Okay. Ja, ik kan hier nog wel een paar uur over doen. Maar we kunnen hier een poepsessie over doen. Kan jou het schelen, jongens. Echt, wat een onderwerp. Ja, iedereen zegt... wat een onderwerp. Tina zegt... Ja, mijn zoontje van 7 vindt het ook tof om daarover te grap te maken. Zodat ik een lach op zijn gezicht wil toveren. Maak een grap over poep. Ja, hè. Nou, je had een of ander thema, maar dat had niks met poep te maken volgens mij, toch? Nee, je heeft niks met poep te maken. Maar ik ben heel even benieuwd. Ik ga het thema benoemen en dan ben ik benieuwd of jij weet wat het is, Aramiek. Maar jongens, let even op. Ik ben ook heel benieuwd of jullie het weten. Dus reageer even in de comments. Ik wil het graag hebben vandaag over serendipiteit. Aha! Anyone. Aha, wie vindt... Ja, wie weet. Ik ben benieuwd of al iemand daar iets over weet of weet wat dat betekent, serendipiteit. Want dat kwam deze kerst kwam dat eigenlijk een beetje op mijn pad. Wat was de aanleiding dan? Nou, kijk, wet van aantrekking, net zoals jij, Aramiek, is iets wat ik iedere dag studeer. Dat klinkt heel saai, dat is helemaal niet zo, maar er is een absolute honger. Net als dat je 's ochtends gewoon lekker naar het toilet wil, wil ik iedere dag wil ik een verdieping in die wet van aantrekken. Want er zitten zoveel prachtige magische ontdekkingen steeds in. Dat is zeg maar school for life. En toen kwam al een paar keer het woord serendipity op mijn pad. Maar ik, nou ja. En het grappige was, we zouden natuurlijk allemaal een kerstcadeautje voor elkaar kopen. En ik had tegen mijn man gezegd, ik hoef eigenlijk niks van rituals. En want ja, dat wisten eigenlijk niet echt. En we hadden wel heel veel cadeautjes voor de kinderen gekocht. Maar niet voor ons beiden. Omdat we zoiets hadden van, ja, nou ja, dat geloof ik wel. Nou, zei ik, zullen we dan toch een kleinigheidje voor elkaar doen? Ja, dat is goed. Ik zeg maar even, nou een keer geen rituals. Want ik word heel blij van rituals. Maar rituals is ook, en daar kan Linda denk ik over meepraten. Daar zitten ook allerlei, dat is niet 100% biologisch en zo allemaal. Weet je? Dus ik dacht... Het is ook wel eens fijn om een ander product wat echt gewoon helemaal natuurlijk is. En nou ja, er zit hier volgens mij ook een aloe vera expert, dus die kan daar ook over mee praten. Dus toen dacht ik, ja, weet je, en ik vind rituals ook steeds onpersoonlijker worden. Maar wat gebeurt er, Aramiek? Ja. Mijn man heeft ongeveer de creativiteit in dat soort dingen van een ameubediertje. Dus natuurlijk kreeg ik een rituals set. Of course. En dat was de nieuwe set van rituals en die heet Serendipity. Ah. Dus toen kwam weer... En het woord serendipity op mijn pad. Ja, inderdaad. Wat, ik weet niet wie het is, maar Facebook user zegt ook... Rituals is full of chemicals. Ja, dus dat hield mij ook... Ik word blij van de geuren, maar ik merk ook steeds meer dat ik de chemische producten die erin zitten... ik wil eigenlijk over naar iets anders. Maar ik kreeg het dus wel. En dat is dus de hele serie van serendipity. En toen dacht ik... Wat is dat dan precies? Want het komt steeds op mijn pad. En serendipiteit inderdaad is een toevalstreffer. Dus het is het vinden van iets onverwachts, iets moois of iets bruikbaars, terwijl je dus naar iets anders op zoek bent of was. En het grappige is dus, ik vroeg om iets anders,
Maar ik kreeg dus toch rituals, maar zag daar de schoonheid in. Om door die tekst die erop stond en het woord, dat ik dacht, maar hier heb ik wat mee te doen. Met die serendipiteit. En wat ik nou zo mooi vind aan die serendipiteit. En want ik zat er even over na te denken. En toen dacht ik, ja, eigenlijk mijn hele bedrijf is ontstaan door een vorm van serendipiteit. Namelijk dat er een pandemie kwam in maart. En toen mijn handel met Ibiza Dances, want niemand ging van en naar Ibiza. Dus ik had mijn handel lag stil, nul inkomsten. En dat ik toen meteen dacht van oké, ik wil wel in contact blijven met mijn klanten of toekomstige klanten. Laat ik gratis Zoom-sessies gaan geven. En doordat ik open stond, er kwam iemand in die Zoom-sessie. En het doel was om dat te doen voor mensen die bijvoorbeeld of een tweede huis op Ibiza wilden of een onderneming wilden starten op Ibiza of wat dan ook. En er kwam iemand in die Zoom-sessie die helemaal niet die potentiële klant was. Die was niet op zoek naar een tweede huis op Ibiza. Die was niet op zoek naar handel op Ibiza. Sterker nog, die was nog nooit op Ibiza geweest. Als ik me vast had gehouden aan gewoon mijn stringente idee, had ik hem niet veel aandacht gegeven. Want had ik gedacht, ja, daar kan ik niks mee, want die wil, weet je, dat is helemaal niet mijn doel voor deze Zoom-sessies. Maar ik deed dat wel en ik werd ook wel door hem getriggerd. En hij was dus een NLP-coach en hij vroeg uiteindelijk aan mij, hoe lukt het jou toch steeds, die business-successen? En hij is mij gaan interviewen en hij heeft uiteindelijk die 6 stappen die ik dus kennelijk altijd neem en die leiden tot mijn business-succes en persoonlijk succes, die is hij gaan ontrafelen. En dat is uiteindelijk zijn dat ook weer, dat is mijn dromenjarige stappenplan geworden. Van waaruit ik mijn boek heb geschreven, van waaruit de Online Academy is ontstaan, van waaruit mijn pot. Dus toen dacht ik, ja, serendipiteit is zeg maar het geboortekanaal van mijn bedrijf. Wauw, wat mooi zeg. Ja. Wat vet. En ja, het is inderdaad, ik ken Serendipity van, ik ken het van de film met John Cusack. Ik vind het echt, mochten jullie een hele zoetsappige, maar prachtig mooie film willen kijken. Serendipity is een zeer, zeer aanrader. Ik vond hem echt heel leuk. Het gaat over dat inderdaad, door een toevalstreffer, doordat ze samen één laatste glove, hoe noem je dat, handschoen pakken, met elkaar in ontmoeting komen, dan gaan ze eigenlijk, wat ze gaan doen, ze gaan het universum tarten, door haar telefoonnummer ergens op te gaan schrijven en dan los te laten. Hey, ze zegt letterlijk, als het de bedoeling is dat we elkaar zullen ontmoeten, als de bedoeling is dat we elkaar later zullen ontmoeten, dan zul je mij vinden. The love will find you again. Zoiets is het. En Linda zegt, hey, goedemorgen Linda. Goed dat je er bent. Die zegt, love, serendipity. Absolutely. Chantal zegt, prachtige, prachtige film. Serendipiteit is toevalstreffer, zegt Linda. Helma zegt, 's ochtends lees ik iets in de lokale krant en denk, deze persoon zou ik goede tips kunnen geven. 2 uur later sta ik bij de fotograaf en hoor degene van me vertellen over iets en vraag, stond jij in de krant? En ja, zo kon ik dus mijn tips meteen geven. En als je het al zegt, klopt wat rituals betreft, ben er ook net achter gekomen dat troep in de rituals producten zit. Ga ook switchen naar iets anders. Heel goed, heel goed. Helene zegt, oh mooi, dus de boodschappen zien in onverwachte gebeurtenissen. Boodschappen zien, het is meer boodschappen die zichzelf aan jou laten zien, zeg maar. Want als zien, ga je actief op zoek. Volgens mij is serendipity juist dat het gewoon toeval op het toeval op het toeval op het toeval gaat gebeuren, toch? Zoiets? Nou, het is het vermogen om waardevolle of bijzondere dingen te zien of vinden waar je niet zoekt. Dus inderdaad, zij vindt die handschoen, ik ken de film niet hoor, maar zij vindt die handschoen en in plaats van hem te laten liggen, denkt ze, ja, ik pak hem op. Geen idee waarom. Ja, ze pakken hem tegelijkertijd vaak op. Heb je de boodschap ook nog niet. Geen idee waarom, maar ik pak hem op en ik ga gewoon een, weet ik veel, message op Facebook zetten of zo van, goh, wie is de handschoen kwijt? Dit is mijn nummer. Zonder daar iets van te verwachten. Of, dus het is zo ongelooflijk belangrijk om dus die toevalstreffer, zoals die handschoen, om die op waarde te kunnen schrijven. En daar is echt op te kunnen schatten. En daar is wel echt inzicht en ervaring een beetje voor nodig. Mooi. Maar ik ga zo nog even een aantal dingen erover. Doe maar. In de verdieping. Ik ga even voorbeelden noemen. Ja. Tina zegt, ja, zo toevallig las ik gisteren de woorden jouw beste jaar ooit bij Aramiek hier. Had ik dus het ook over gisteren. Serendipity, absolutely. We kennen elkaar al heel lang. We zijn samen opgegroeid toen we naar Nederland kwamen. Met Tina, die is op mijn ouders een website gekeken om ze gelukkig nieuwjaar te wensen. Ze had gezien dat mijn vader iets van mij had gedeeld. Ze dacht eerst dat ik bij de radio werkte. Zo is ze bij jouw beste jaar ooit terechtgekomen. Dus nu doet ze meteen sinds gisteren volop mee aan de challenge. Dus Tina, van harte welkom inderdaad. Dit was Serendipity. En Linda zegt, yeah, leukers, ik tune net in. En even wachten hoor, ik heb even een tune voor jullie allebei. Even kijken, wacht even. Komt ie aan. Het nieuws van de week. Wat heb ik nou gehoord?
Wat hebben jullie gisteren gedaan, dames, mevrouw Hemmers en mevrouw Toussaint? Wat hebben jullie? Wat hebben jullie voor leuks voor ons? Volgens mij komt het donderdag uit of zo. Wat hebben jullie gisteren gedaan? Nou ja, het is eigenlijk ook wel een soort van serendipity. Want ik was tussen kerst en oud en nieuw volgens mij. Ik had allerlei plannen. Maar op een gegeven moment dacht ik, ik ben gewoon moe. Weet je wat ik ga doen? Ik ga in bad. Dus, okay, ik ga helemaal ontspannen in bad. Maar ja, ik kan heel moeilijk niks doen. Dus toen dacht ik, nou weet je wat, ik kijk toch even op mijn telefoon. En toen was Linda was live op haar kanaal. Dus ik heb die gewoon opengezet. Ik ben, terwijl ik in bad zat. En ik ben gewoon naar haar gaan luisteren. En af en toe een beetje gereageerd. En daar kwam eigenlijk de spontane actie uit. Dat zij zei van, goh, hoe leuk is het misschien om jou te interviewen voor mijn podcast. En die hebben we gisteren opgenomen. En die komt donderdag. Linda, verbeter me als ik het verkeerd heb. Komt donderdag live. Dus dan zowel op Insta en alle kanalen van Linda wordt dat gepromoot. En natuurlijk die van mij. Dus dan ga je het terugluisteren. Echt superleuk. Ja, super, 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 super cool. Goed bezig, dames. Ik vind het fantastisch. Echt te gek. Ik zag het gisteren. Dat is echt zo leuk om te zien. Even kijken. Ik zag iets. Even kijken. Ja, want Linne zegt, het is heel anders dan synchroniciteit. Ja, absoluut. Absoluut. Het is totaal iets anders. Als je synchroon bent met het universum, is het anders dan serendipiteit gaat ervaren. Dat is totally different thing. Dat wordt vaak door elkaar gehaald. Ja. En Linda zegt, ja, donderdagochtend om 8:08. Hey. 8:08, dat is favoriete. Zijn favoriete cijfers van Chantal. En ik heb hier eentje van, even kijken hoor, ik ga even bubbel doen, zodat we het beter kunnen zien. Jolanda zegt, de betekenis van serendipiteit, de definitie van is, volgens mijn woordenboek, het geluk om door puur toeval heerlijke ontdekkingen te doen, onverwachts vinden van iets. Je zou serendipiteit dus ook een gelukstreffer kunnen noemen, absoluut. Maar kan je ook serendipiteit, even kijken, Chantal zegt, ja wat leuk, die podcast ga ik zeker luisteren, absoluut. En nu is natuurlijk de vraag, kan je dus ook die serendipiteit, kan je die ook manifesteren, oproepen. Sturen, oproepen, ja. Hoe doen we dat? Is het in our control of is universe giving you miracles? Want daar geloof ik ook in. Ik zei gisteren in mijn blog, ik heb 22 V's, vitamine V's heb ik vanochtend gedeeld. In plaats van allerlei andere dingen, ga 22 vitamine V's gebruiken dit jaar, dan word je succesvol, heb ik gezegd. Een van de dingen was, expect the unexpected. Expect a miracle. Want daar geloof ik in. Net als wat je zegt. People who don't believe in magic will never find it. Hè? Want ook serendipiteit is iets wat het je overkomt als je dat herkent, toch? Of is dat iets anders aan de hand? Nou kijk, wat ongelooflijk belangrijk is, is een open mind hebben. En waar wij, kijk, dat begint, nou, een mooi voorbeeld is, het is 1 januari en we gaan met goede voornemens beginnen. En dat betekent bijvoorbeeld, stel je wil afvallen en dan ga je helemaal een plan en dan moet er dit en dan moet er dat. En daarmee gaat serendipity waarschijnlijk niet op je pad komen. Namelijk de serendipity dat je op een of andere manier iets vindt, wat je heel erg lekker vindt, maar waar bijna geen calorieën in zitten, bijvoorbeeld. Ja. Want je bent zo gefocust op dat dieet, dat moet volgens die planning. En dus A, haal je de fun eruit. En ten tweede, je laat het helemaal niet toe dat het universum jou een stukje magie gaat geven. Yes. Dus open-minded zijn, en dat betekent ook voor je business. En ik heb het al vaak gezegd, maar ik blijf het herhalen. Er is een mega verschil, maar wat eigenlijk een tiny line is, tussen je droom waarmaken of er een job to be done van te maken. Je maakt van een doel of je droom een job to be done door er een strategische planning op los te laten die zo strak ingepland is, dat er precies staat hoe het moet gebeuren, wanneer het moet gebeuren, door wie het moet gebeuren. Het laat niets aan het toeval over. Hele Excel sheets, van dag tot dag en helemaal. Als je dat doet, en natuurlijk maak je plannen voor het nieuwe jaar, maar zorg dat je daar ruimte, zuurstof en liefde in toelaat, zodat, maar ook de rust en vertrouwen. Dat als je iets gepland hebt, dat je op bepaalde momenten ook even die zijweg die op je pad komt, even kunt volgen. En dat er dan maar later iets, wat je eigenlijk bij wijze van spreken voor februari gepland hebt, dat dan in maart komt. Als je voelt dat je even dat pad te volgen hebt, omdat dat je allemaal kansen en mogelijkheden biedt. En als je het echt naar geld gaat vertalen, dat die misschien wel meer omzet levert dan als je je aan je planning had gehouden. Exact. Dus als je van iets een job to be done maakt, dan wordt het stressvol. Hoe noemen ze die eigenschappen? Het is met een R. Ik heb het ooit geleerd bij de Meridiana. Dat is, het is met een R. Rigide.
Dus dat is wat je zegt. Ja. Dus wees niet rigide. Ja. Dat is wat je bedoelt, toch? Heel rechtlijnig. Ja, dat is zeg maar je middenvinger. Guys, by the way, rigide is je middenvinger, staat voor onverwerkte emoties, staat voor rigide. En volgens mij staat het met... Constante controle. Dus vasthouden aan dat plan, want dan heb je controle. Want dan gaan we morgen om 8 uur dit doen, om 9 uur dit doen, om 10 uur. Dat is rigide. En dus, je hand is gesloten, zeg maar, zoals ze dat noemen. Je hand, als je gesloten houdt, is lastig om te geven, maar is ook lastig om te krijgen, jongens. Weet je? Omdat je de hele tijd aan het knokken bent. Je bent. En dat is dus ook je ingrediënt voor stress en burn-out. En je droom waarmaken is wel zeker een planning hebben, ambities hebben. Maar dat je de ruimte laat om binnen die planning open te staan voor mensen die je ontmoet, bijzondere gebeurtenissen, inzichten die je krijgt, noem het maar op, dat die de ruimte krijgen om die te integreren in datgene waar je mee bezig bent. Dus als je mij vraagt, kun je serendipiteit oproepen? Ja, dat is door een open mind te hebben en niet een fixed mind. En het verschil tussen je droom waarmaken en er een job to be done van maken, is dat je droom waarmaken doe je middels manifesteren. En als jij gaat naar a job to be done met plannen, strategie, planning, timing, de hoe, helemaal uit, dan wordt het forceren. Ja. En forceren betekent alles dooddrukken. Je drukt je droom dood, je drukt magie dood, je drukt serendipiteit dood. En dus ook synchroniteit, want je bent de connectie tussen je hoofd en je hart. Ben je aan het verliezen, want je doet alleen maar vanuit je hoofd. Nee, dat moet zo laat, dat moet met die en dat wil. En je raakt dus ook heel snel uitgeput, omdat er gaat wel eens dingen mis. Iemand anders die iets voor je moet uitvoeren is bijvoorbeeld ziek of heeft het niet gedaan. Dan ben je dus meteen die controle kwijt en raak je dus, bouwt de stress zich op. Ja, en tegenwoordig in de huidige tijd, hoe makkelijk is dat? Alles valt uit elkaar ongeveer. Ik bedoel, juist de kans dat er heel veel dingen misgaan is zo groot dat je daar eigenlijk gewoon rekening moet gaan houden. Dat dingen misgaan. Dus als je zo heftig in controle blijft, dan heb je een probleem. Als Chantal zegt, goed uitgelegd, Rianne, een job to be done klinkt ook een beetje passieloos. Ja, je bent een robot. Guys, je drukt je droom. Ik denk altijd, echt, dit is mijn schrikbeeld altijd geweest van corporates. En dat klopt echt niet in Nederland. Maar in Amerika heb je van die hele grote zalen met van die Cubics noemen ze dat. Iedereen op zo'n kubieke meter zitten ze dan met zo'n computer. Kijk, op YouTube heb je soms zo'n man die zijn hele computer gewoon met zo'n hamer gaat slaan. Dan zie je echt zo'n kubiek, al die kubics naast elkaar, die echt zalen lang zijn. Hier naast onze buren was, die zijn inmiddels weg, thank God. Het had ze ook allemaal met die kubics te maken. Het moment dat je dat continu doet, dan heb je een uitdaging. En ik vind het heel leuk dat Linda zegt, dat serendipity staat ook in mijn human design. Hey, dat zijn leuke dingen. En Tina zegt, ja, vrijgevigheid, vrijheid, verantwoordelijkheid zijn mijn 3 V's, Armiek. Heb je post gezien? Bedankt voor je toppe blog. Heel graag gedaan. En Sabrina zegt, hey, we got the Sabrina hier. Ja hoor, daar is ze gewoon. Goedemorgen, knapper. Nou, ze heeft het tegen jou. Wat zijn jullie weer mooi uit 2021 gekomen? Goed dat je er bent, Sabrina. Maaike zegt, ja, ik ga even weg. En Tina zegt, ja, dat doe ik dagelijks, Rianne, al jaren. Klopt helemaal. Ik heb 3800 miljoen notities in mijn gsm. Ik heb een dagelijkse, wekelijkse, maandelijkse levensbepaling, maar ben ook heel flexibel. Heel goed. Ik noem dat altijd de elasticiteit. Tussen je doelen, tussen je planning, tussen al die dingen. En om daar een. Nou ja, wij zijn waarschijnlijk daar het beste voorbeeld in 2021. Heb ik ook in mijn blog vorige week gezegd. Als wij samen niet elastisch waren geweest. Als wij niet echt met elkaar meteen gingen dansen. Slash alle planning omver hebben gegooid. En meteen zeiden van nou, alle dinsdagen dit jaar gaan we doen. Moet je kijken. Maar kan je je voorstellen, Rianne? Ik zei het gisteren was ik ook met Ray. En vorige week met Chantal waren we ook dit jaar aan het evalueren. Zei ik. Kan je voorstellen dat we vorig jaar zonder Rianne zouden hebben door? Ik bedoel, dat is wel grappig, toch? Dat als je gewoon even gewoon een stuk van een heel belangrijk stuk. Ik bedoel, seriously, je bent een ontzettend belangrijk stuk in ons jaar. Dat je dan zo'n stuk eruit haalt en zegt, hey, stel je voor dat we die weg samen met Rianne niet waren gegaan. Stel je voor dat ik niet naar Chantal had geluisterd. Hè? Stel je voor dat jij niet in mijn clubhuis was geweest. Stel je voor dat we niet zo'n leuk gesprek hadden gehad. Stel je voor dat we niet vanuit hele vrijheid en juist in de verbroedering noem ik dat altijd, iets waren begonnen. Dat we alle dinsdagen hier hadden. Kan je voorstellen hoeveel fun, hoeveel plezier, hoeveel fantastische uren, hoeveel serendipity wij samen gemist zouden kunnen hebben? Kan je voorstellen? Ja, ik vind dat magisch, jongen. Ik vind dat echt zo. En ja, de enorme dankbaarheid ervoor. Maar dat is wel.
wat serendipiteit of serendipity voor mij inhoudt, is ja, de cadeautjes van het universum gewoon bereid zijn uit te pakken. Any given moment, want die zijn cadeautjes gewoon. Dat wordt je gewoon gegeven als je bewust bent en dat kan uitpakken. En dat vind ik, ja, ik vind het fantastisch. Back to ja, dat zijn de kusjes van het leven. En daar ben ik ook onwijs dankbaar voor. En, dat zijn de wat? Kusjes van het leven. Okay. Ik ga niet zeggen wat ik dacht dat je zei. Maar oh ja, dat zijn kusjes van het leven. It's a dirty mind, it's a joy forever. Aramika Rabidio. Ik zweer het je. Dit ga ik terug luisteren. Dit ga ik echt zo meteen. Als we klaar zijn, ga ik luisteren of ik het goed gehoord. Dat wordt aan mij lag. Oké, dames en heren. Laat me weten. Want nou, nu ben ik echt gek geworden. Maar ja, dit zijn kusjes van het universum. Oh, wat erg. Dit is echt heel erg. Tina zegt, ja, had ik jullie maar eerder gekend, dan had ik het echt nodig gehad. Lieve schat, alles is één. En alles komt wanneer het komt. Kusjes, ja jongens, ik weet het. Het is, ik zweer het je. Ik sta hier voor lul, jongens, sorry. Welkom op 4 januari dit jaar, maar ik dacht echt, never mind. Ik hou van kusjes van het universum, jongens. Oh, ja, wie dus. Dus ik ben daar ook heel dankbaar voor. En ja, ik vind het gewoon leuk dat wij dit jaar zo gestart zijn met zoveel mensen. Arabiek, blijf erin. Het is ook nog een poep. Poep. Ik hoorde jouw gedachten, Arabiek. Zie je? Die mensen horen mijn gedachten, maar verstond Rianne. Ja, jongens. Heerlijk. Jongens, ik weet het hoor, schatjes. Ik hoorde gewoon kusjes hoor. Ja. Hey, als ik het... Hey, guys, ik ga zo meteen echt bewijzen. Maar goed dat ik er niet bij ben. Had je me horen lachen. Ja, we liggen hier helemaal in een deuk. En Tina zegt, ik heb dus zoveel serendipiteit gemist, Arabiek. Zo'n gevoel heb ik nu, maar niet getreurd. Je hebt niks gemist, geloof me. Dit is het pad. Hier vandaan gaan we samen verder, geloof me. Divine timing, hè, Tina? Het is all divine timing. Je bent altijd precies waar je zijn moet, op het juiste moment. Dus, nou ja, en het mooie is, je hebt ons nu gevonden, of je hebt in ieder geval Aramiek gevonden. Dus, hallo, weet je, ons, hè? It's never too late. We zitten hier, hè? Ze is jou eerder gaan op Instagram volgen dan mij, dus hoezo? Anyways, hier is Chantal. Maar ik wil eigenlijk wel even vragen aan de mensen die er nu zijn, of er een thema is. Wacht. Ik ga hier een mooie, dit is een hele mooie uitspraak van Chantal. Chantal zegt, jullie waren meant to be, jullie zijn elke dinsdag een ware positieve energy explosie. Nou, Rianne, doe maar alsof je heel leuk vindt. Het zijn er twee foto's van dit soort kaliber worden dan, hè, dat je het weet. Hè? Maakt niks uit, helemaal maakt niks goed, uit. Helemaal goed. Nee, hebben jullie dus Chantal, Tina, Helene, ik moet even naar boven komen. Linda, Jolanda, Linda, Maaike, Sabrina. Nou ja, Dylan, Maaike, weet ik veel. Kom even door. Heb je een thema waarvan je denkt, goh, behandel dat eens volgende week. Dat is een goeie. Ja, want wij verzinnen natuurlijk iedere keer wel zelf van alles. Dus, maar kom vooral zelf eens door met een thema waarvan je denkt van god, daar zou ik wel wat hulp bij kunnen gebruiken. Als je kijkt naar waar wil je over tenminste een half jaar staan. Ja. Dat je daar wil komen vanuit flow. Vanuit, dus niet dat forceren, maar manifesteren. Is er bijvoorbeeld een thema? Oh, wat mooi. Ja. Ouderschap, zegt Tina. Wat mooi, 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 mooi. Dat is een mooi thema. Zichtbaar zijn, ook een zichtbaar mooie. Zijn. Laat me weten, diegene die dit zegt, is dit Carla of is dit Natalie? Wie? Laat me weten wat je voornaam is. Leuk, vrijheid, zegt Tina. Guys, great, great, great. En laat ik, terwijl mensen aan het doen zijn, mag ik om jouw intenties voor 2022 vragen? Rianne, wat ga je allemaal doen? Wat gaan we eigenlijk doen om de wereld een betere plek te maken? En Helene zegt, ja echt jongen, ik wil wat meer weten over kusjes van het leven. Oké. En Carla, dat is Carla. Goed zo, Carla. Yes. Ja. Vertel over je plannen voor 2022. Want ik weet dat er binnenkort iets superleuks gaat gebeuren. Want het is all about magic. Dus neem ons mee in een jaar. Weet je, doe even wat voorspellingen. Wat zie je gebeuren? Wat gaan wij eraan doen om, om de wereld en de levenskwaliteit van mensen te verbeteren? Wat ga je doen allemaal? Kun je mij nog verstaan? Als je Nederlands blijft spreken, absoluut. Oh, ja, jij bleef even hangen. Ja. Voor mij is de allerbelangrijkste intentie, en ik merkte dat ik het begin van het jaar, maar daar gaan we het zo over hebben, dat ik daar even mee aan het stoeien was, is namelijk rust en vertrouwen.
Ah. Dus in vertrouwen te blijven en het heilige geloof te houden in waar Dream Chasers Lab voor staat. En een van de belangrijkste dingen is absoluut de groei in het aantal Dream Chasers. Dus mensen die een training of een masterclass bij me afnemen of mijn boek kopen. En daar ga ik heel eerlijk over zijn, want die financiële stroom heb ik nodig om nog groter te groeien en meer impact te maken. Dus ik durf nu, en ik wil dat iedereen ook uitdagen, iedereen die zijn intenties zet, business-wise bedoel ik dan even, ga weg bij, ik wil zoveel mogelijk mensen helpen, maar maak hem concreet. En durf er financieel wat aan te hangen. Dus ik wil gewoon 50 trainingen verkopen dit jaar. Het is misschien voor de volgende keer wel leuk om te delen. Dat heb ik al een keer eerder gedaan, maar ik weet dat dat voor heel veel mensen heel veel impact heeft gemaakt. En er zijn allemaal nieuwe mensen om misschien iets te uitleggen over het script waar ik iedere ochtend mee werk na mijn meditatie. Ik schrijf hem maar voor. Ik wil gewoon financieel ook next level gaan. Want ik wil samen met jou, Aramiek, maar ook alleen en ook op Ibiza en in Nederland live events gaan organiseren. Ik wil een money mindset, een waanzinnige money mindset masterclass, maar die uit allerlei modules heel groot bestaat. Die ook waar we live dingen mee gaan doen, zoals met paardencoaching. Dus een echt super resultaatgericht. En zo wil ik gewoon heel veel dingen gaan ontwikkelen in het nieuwe jaar. En die stroom die moet komen uit de verkoop van trainingen en masterclass en mijn boeken. Oh. En dat moet gewoon als een badass. En dat moet nu ook, omdat ik natuurlijk een team heb. Dus er is geen reden. No excuses. Nee. Dus, maar dan is het wel nodig dat ik die rust en vertrouwen en dat heilige geloof blijf houden. Ja, wat en, mooi. Wat mooi. En voor de mensen die Rihanna vaak langer volgen, wat dan ook. Er is ook iets waar we later dit jaar uitgebreid over gaan hebben. Wat te maken heeft met Ibiza, te maken heeft met Nederland, te maken heeft met woman empowership, empowerment. Er komt, we zijn de hoofdlijnen samen aan het checken. En dit is het jaar. Dit is het jaar, Rihanna. Ik durf dat te wedden. Dit is gewoon het jaar om jezelf als de nummer 1 expert te gaan positioneren. Dit is het jaar voor de grote. Ik heb het niet van tevoren bedacht. Dit is het jaar van fly. I believe I can fly. Exactly. I believe I can touch the sky. For everyone and another. Anyways, dit is echt het jaar. En Tina zegt, ja, niet horen, maar luisteren. Ze zegt daar thema's op. Passief inkomen, Napoleon Hill, meditatie. En ze zegt, ja, mag ik live events mee organiseren? Kijk, we got the tribe achter ons. Chantal zegt, ja, ik ben heel benieuwd naar jouw script, Rihanna. Mooi, mooi, mooi. Dus guys, laat ons weten, wat zijn jouw plannen voor 2022? Wat ga jij doen? Want ik weet uit betrouwbare bron dat dit jaar het jaar van Rihanna gaat worden. Dit wordt echt een mega, mega positioneringjaar. Dit wordt echt het jaar waar je niet rondom Rihanna kan. Zoals vorig jaar was het jaar van oefenen en warming up. Dit jaar worden Champions League wedstrijden op het hoogste level van het WK of EK gespeeld. Whatever it is. Dus het wordt echt een jaar alleen zeggen. Ja, ons allerbeste jaar ooit, Rihanna. Absoluut. Dat gaan we allemaal doen. Dus laat ons weten, wat zijn jouw plannen? We gaan langzaam richting je afsluiting. Rihanna, is er nog iets wat je tot volgende week wil meegeven voor deze week? Zijn er dingen dat je denkt van, hey, ik ga volgende week ook nog iets anders vertellen. Shoot, baby. Nou ja, nee, jongens, kom vooral nog even door als er thema's zijn. We hebben er al behoorlijk wat verzameld, vooral Tina, dankjewel. Heel goed. Ik wil Tina nog even meegeven, als je naar Spotify gaat, onder andere, of waar dan ook, en je gaat naar Dream Chasers Lab podcast, daarin vind je ook een magische manifestatie meditatie. Scroll er even doorheen. Maar dat geldt ook voor alle anderen, die is natuurlijk gratis, die kun je gewoon doen. Die heeft voor mij, het is namelijk eigenlijk van origine een Engelse meditatie. Paramahansa Yogananda. Het is zo'n powerful meditatie waarin alles zit, van ademhalingsoefeningen tot affirmaties, tot nou ja, noem het maar op. Ga daar ook mee aan de slag. Die wil ik je gewoon cadeau doen sowieso. Dus die kun je gewoon vinden. En ja, ik heb gewoon heel veel zin om volgende week weer vanuit Ibiza met Aramieke hier een feestje van te maken. Yeah, ze zegt dankjewel, Rihanna. Ga ik zeker opzoeken. Geweldig. En ze zegt daarbij ook, ik ga werken aan mijn imago. Ga dit jaar voor mijn financiële onafhankelijkheid bereiken. Kijk. Mooi. That's how you do it, dames. That's how you do it. Even kijken. Let's see of ik het erbij kan doen. Ja. All right. Let's go for the... The B.
Blessing of the day. Ja, stop. Ik val bijna uit mijn handen. To be yourself in a world that is constantly trying to make you something else is the greatest accomplishment. Ja. Ja, ik bedoel, dat is wel een hele, hele toepasselijke. Dit is mooi. Echt fantastisch. Mooi. Mocht je, by the way, deze 62 prachtig mooie kaarten van Chantal willen aanschaffen, guys, ga naar mixmediafan.nl. Volgens mij heeft ze haar oudejaarsdeal daar nog op staan. Dus ik moet haar een beetje op haar geven. Joh, je hebt een goedkope deal staan. Nou, mocht je dat willen, volgens mij vandaag nog kun je dat voor 19 euro aanschaffen, guys, in plaats van 60 euro. Go for it. Dankjewel, lieve Chantal, voor deze prachtig mooie inspiratiekaarten. Geweldig, geweldig. Dus go for it. En even kijken, de dames en heren die allemaal hebben meedoen mee met jouw beste ooit challenge. Ik heb het al gezegd, ik heb ze allemaal aanbevolen, want dit valt buiten de challenge. Maar eigenlijk is dit een hele mooie dag 2 van de challenge. Jullie hebben net Rihanna gehoord over serendipity, over haar dromen, over haar poep. Over wat ik dacht dat het was, maar dat het niet was. Over ons verhaal. We zijn hier iedere dinsdag zijn we hier om je te inspireren, om je te helpen, om je groter te laten denken. En vooral te gaan zorgen, want dat vind ik een hele mooie aan het begin van het jaar, zeker omdat we samen in zijn, dat we je meenemen in ons proces. Ik bedoel, dat was zo mooi vorig jaar. Jullie zijn met ons meegegroeid richting, dat vond ik zo mooi toen we Cashflow Game organiseerden aan het eind van vorig jaar. Iedereen die in de zaal zat, kende jou al. Die had je nog nooit live gezien. Maar omdat wij met z'n allen meegroeien richting iets. Je ziet ons, het is vandaag 4 januari. Reken maar dat we 4 maart of 4 juni of 4 december totaal anders in het leven staan. En dat is ook de uitnodiging. Laten we elkaar helpen in elkaars proces. Dus mocht je vragen hebben, mocht je dingen hebben wat je aan Rihanna van mij wil stellen, ga Rihanna absoluut niet volgen. Word lid van haar tribe. Zorg ervoor dat je de relatie dichtbij gaat halen. Want dat is namelijk een van de VSV van verbinding. Ik geloof daar zo heilig in. Wij kunnen het jaar 2022 samen nog naar een groter level gaan brengen door nog meer met elkaar te gaan verbinden. Nog meer leuke dingen met elkaar gaan doen. Dus weet je, ik zou het ons met z'n allen gunnen dat we over 12 maanden weer hier zitten. Dat we een enorme celebration gaan doen met elkaar. En dat is echt, oh, ik gun het ons allen. En natuurlijk het allergrootste gunning is naar jou, Rihanna. Dus dat we dit jaar echt een mega, mega, mega imperium gaan bouwen. Ach jongen, daar heb ik zo zin in. Sorry, ik ga hem nu al celebraten. Woe! En Sabrina zegt, ja, buiten de deal om dikke waarde voor Chantal Meester. Chantal zegt, ja, gaat er vandaag wel af hoor. En mixmediafan.nl voor de inspiratiekaart inderdaad. Chantalmeester.com voor de greetingcards. En Sabrina zegt, ja, cashflow feestje. Ja, het was echt een... En Sabrina, zal ik je wat laten zien? Wacht even hoor. Voordat we gaan afsluiten. Ik heb het nog steeds bij me. Ja, jullie denken, wat heeft hij bij me? Hey, ik ben heel goed in cliffhangers, ja, is me wel eens gezegd. Sabrina, ik hoop dat je dat ziet in de camera. Verhalen, kijk, lieve Sabrina, kijk wat ik hier heb. Volgens mij heb jij dit mij gegeven tijdens het feest van Cashflow Game. Die heb ik iedere dag bij me, lieve schat. Dus dank ervoor. Geweldig. En Linda zegt, ja, yes, leuk om jullie te zien. Ja, de Magic Stone. Ja, zie je, ik wist dat het een naam was. De Magic Stone, absoluut, absoluut Magic Stone, guys. Dit wordt het. We begonnen met Magic, hè? We begonnen met 28 dagen Magic. Nou, we eindigen ook met de Magic. Dus ik hoop dat jullie van genoten hebben. Again, jouw beste jaar ooit challenge gaat door deze hele week, jongens. Heb je nog niet aangemeld, ben je net nieuw? Je denkt, hey, Serendipity, kom toevallig hier. Ik hoor die twee gekken hier praten over poep en allerlei dingen. Listen, ga naar dailybusinessboost.com, want we gaan de hele week door. Meld je aan, krijg je meteen het werkboek. Ja, voor morgen... Dat klonk wel heel fout, zegt Chantal. Oké, okay, als mijn vrouw mag je dat gewoon zeggen. Dus ik zal het vanmiddag toelichten hoe het ging. Guys, mocht je mee willen doen, dailybusinessboost.com. En ja, ik heb het gezegd, deze hele 2 weken staat in teken van jouw beste jaar ooit. We zijn hier voor je graag. Morgen heb ik iemand die haar jouw beste jaar ooit vorig jaar enorm goed heeft gedaan. Misschien heel weinig mensen kennen haar. Heb je wel eens van Laura Hamer gehoord, Rihanna?
Nee. Nee, ik ook niet, kan ik je vertellen. Dus Laura, heel stom dat ik dat zeg, maar dat is wel een goede cliffhanger voor morgen. Want zij is een van de grootste funnel hackers en funnel gurus in Nederland. Ze staat achter grote organisaties en ze organiseert een groot evenement met meer dan 30 top-experts op het gebied van online marketing. En ze komt morgen hier live in de uitzending vertellen over zichzelf, over haar passie, hoe ze dat hervonden heeft. Ze is de bedenker van de Prep Days 2022. Dat gaat ze dit jaar organiseren. Vorig jaar heeft ze dat met meer dan 30, 40 experts georganiseerd. Meer dan 30.000 deelnemers had ze toen. Dus morgen hebben we hier ook weer een top-expert. Ja, een vrouwelijke top-expert uiteraard. Die hier alles gaat vertellen over haar passie, over haar purpose, over haar passion. Over hoe ze haar beste jaar ooit vorig jaar heeft gehad. En wat ze gaat doen voor volgend jaar. Dus guys, als je meedoet, diegene die meedoet met jouw beste jaar ooit, zorg dat je ook morgen om 10 uur erbij bent. Dat even cliffhanger. Ik wil natuurlijk Rianne bedanken. Wat is het toch een genot om met jou hier weer het jaar te... Nee, niet weer. Dus eerste keer dat we het jaar samen beginnen volgens mij. Ja. Want ja, vorig jaar kennen we elkaar helemaal niet. Dat is grappig, hè? Vorig jaar bizar, hè? Dus dankjewel dat we samen het jaar kick-offen. Ik hoor je zo meteen over telefoon. We gaan aan de slag. En iedereen die online was. Sabrina, Chantal, Linda, Carla. Even kijken, wie waren er nog meer dan uit? Helene, Tina. Even kijken, ik moet helemaal naar boven scrollen. Wilma, Helma, even kijken, wie waren er nog meer? Dylan, Linne, Linda, even kijken. Ja, we waren zoveel mensen online, jongens. Ik kan jullie niet allemaal noemen. Thanks, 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 thanks. Volgende week is ze er natuurlijk weer. Weer vanuit Ibiza gaan we weer geintjes uithalen. Met haar lieve Rianne, dankjewel. Thanks a lot dat we weer zo'n prachtig mooie magical uitzending hebben gehad. Mwah. I love you so much. Geweldig. En we zien elkaar volgende week dinsdag. Zometeen gaan we bellen. En iedere aanwezige, zie je graag morgen om 10 uur, dames en heren. Dankjewel, lieve Rianne. En zie je volgende tot week. Tot volgende week, lieve mensen. Volgende week. Doeg allemaal. Doeg. Later. Hoi, hoi. Dankjewel voor het luisteren naar mijn live show. Geweldig. Wil je een keertje nou live bij mijn live show aanwezig zijn? Dat kan. Elke dag om 10 uur ben je van harte welkom via LinkedIn Live, Facebook Live of YouTube Live. Je vindt me als je mijn naam intipt in de zoekbalk op LinkedIn, Facebook of YouTube. Ben je nou erg leergierig? Wil je nu je business laten accelereren? Download dan nu helemaal gratis mijn e-book met de allerbeste 100 social selling tips op www.dailybusinessboost.nl. Zoals ik altijd zeg, wij zijn ondernemers. Wij zijn de kracht van de economie. Maak het verschil, iedere dag, iedere uur. En tot de volgende keer. Ja, tot morgen 10 uur. Tot volgende week, Rianne. See you later. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Hoi, hoi.